buurman, hè, die heeft wat meegemaakt met zijn zoontje, Flup, die ken je wel. Ja, die altijd hier door de tuin loopt te hobbelen. Flup die zat op school en die deed de hele tijd broem, broem, broem in de klas. Ja, en toen zei de meester, hou er nou mee op Flup, anders ga je de klas uit. Ja, en weet je wat hij toen weer deed? Toen deed hij weer broem, broem, broem. En toen was het genoeg, toen zei de meester, nu de klas uit. En toen zei Flup, dat kan niet, want de benzine is op. Broem, broem, broem.